Op Skielge is Joop Mulder van de beetje in het Sintje zet. Na 34 jaar neemt hij Auski als directeur van het Oerolfestival. Mulder betocht het in 1982 in een kroeg in Mitslaan. Hij zwaait nou al op een wierze en een plak die bij hem past, maar artiesten op de Noordsvader. Toen ik begon, toen hadden wij ons ten doel gesteld 5 jaar. Nou, en als we dat volhouden, nou, dan hebben we het goed gedaan. En ja, dat het dan uiteindelijk zo uit de hand zou gaan lopen en op een positieve manier. Ja, dat had niemand verwacht natuurlijk. Maar het is wel heel mooi dat Oerol zich zo ontwikkeld heeft. De 63-jarige Mulder werkte de laatste jaren al naar Auskita, maar nu is het echt definitief. Ik heb het nu echt wel helemaal losgelaten, maar ik gewoon zie, Kees Leswie heeft gewoon echt het Oerol-DNA overgenomen. En dat merk ik met name de laatste 2 jaar. En we hebben nu ook Marijn de Boer, die dan heel erg op de expeditie zit. Nou, dat vind ik ook echt een enorme aanwinst. En dan is het creatieve, het artistieke gedeelte is gewaarborgd waar Oerol om draait. Mulder zal nu volslijnd waande houden met Sense of Place, een landschapsproject bij de Waadkustdel. Dat jet bij culturele haatstad 2018. Hij zal zien Oerol missen, maar is blied met wat er nijlitten had. Hoe Gretske ben je eigenlijk? Nou, ik ben echt Gretsk. Ja, zeker. Ik ben super trots.